de bevaarbaarheid van het Saramacca-kanaal te vergroten en tevens om de afwatering te verbeteren van een belangrijk landbouwgebied in de omtrek, is ten zuidwesten van Paramaribo een sluizencomplex gebouwd dat nog voor het einde van dit jaar in gebruik zal worden genomen. Het is het grootste kunstwerk dat tot dusver in het kader van het Surinaamse 10-jarenplan is uitgevoerd. Reeds krijgt het sluispersoneel onderricht in de bediening van de gebogen stalen deuren van de uitwateringssluis. 5 spuiopeningen van elk 4,80 meter breed garanderen een snelle afvoer van het overtollige water. In een verbreding van het kanaal aan de andere zijde van het sluiseiland is voor de scheepvaart een schutsluis gebouwd die een lengte heeft van 44 meter en een breedte van 8,5 meter. Ook hier zijn de deuren al geplaatst. In de nabijheid van het sluizencomplex is voorts een nieuwe verkeersbrug gebouwd die deze dagen door de minister van Openbare Werken en Verkeer, de heer De Miranda, en minister-president Emanuels werd bezichtigd. De 70 meter lange en 15 meter brede brug over de nieuwe deursteek van het Saramacca-kanaal is voor het verkeer van Paramaribo met het zuiden van zeer veel belang. Het sluizencomplex en de nieuwe brug, beide openen zij voor Suriname nieuwe wegen naar grotere welvaart.